Het is de 28e en laatste keer dat Ruurtje en Reese de Nijiersdoek in Buren organiseren. 54 mensen kwamen na Iersdij naar de haven om fris het Nijier in te doeken. Ben je met knettergek? Ja, wel een beetje. Dit is wel ijskoud, of net? Ja, ik heb het echt heel koud. Ja, nu al. En dan moet je straks het water er al in. Ja, Hoe ben je op zijn idee gekomen? Gemaakt al. traditie. De voorfoto's. Ik moest van haar. Die doe je hem elke keer. Nou, zo de vierde keer. Nou, gewoon een soort reunie voor de bodem. Nou ja, eigenlijk een Nijiersreceptie hebben we van het dorp. We hebben verder geen dingen, maar als we dit organiseren, dan zullen alle dorpsgenoten zullen elkaar, die kunnen elkaar bij de hand krijgen. En daar, ja, dat zit er mooi bij. Ja. We horen ook op met beheer van het dorpshuis. Dus we zijn dan horen we ook op met deze activiteit. Want Maar dan die hebben doeken we... wel, hè? Ik wil ook wel een trommel doen. Ja, ik heb wel trommen doen. Ja. En ga je er dan zien opsjoelen of naar uitsjoelen? Ach, als je dan om 11 uur op de bank zit, denk je, goh, dan gaat het water weer in. Dan moet je wel eventjes motiveren. Dat snap ik, ja. Maar als je één keer weer bent en je ziet al die mensen, ja, dan is het toch weer hartstikke leuk hoor. Ja, en dit was alweer voor de 28e keer in Buren. De 28e keer. Ja, ik heb er nou 27 keer meegedaan. Oh, dus op één keer na alle keren. Ja, één keer gemist. Ja. Daar bouw ik nog van. Er zit wel een traditie in. Ja, zeker. Dat is een hele mooie traditie. We gaan volgend jaar een project naar Ethiopië voor het goede doel. En dan gaan we 4 middelbare klaslokaal bouwen voor de bandjes daar. Dus we doen het nou dus voor het goede doel. Vind wat mooi doel, dus daar ga je me wel van roeien. Ja, zeker. Zeker weten. En op die manier hou je hem daar hulp mee op of zo? Ja, we hadden maar deze actie hebben we sponsors zeg maar, omvregen. Dus die zie ik achter op ons rug. En zo houden we je maar Jolt ophellen. En wie het koud? Ja, hartstikke koud.